Toen ik jong was, dacht ik dat het leven makkelijk was. Mijn vader had geld. Daarom maakte ik me geen zorgen. Ik leerde niet veel. Ik werkte niet. Ik had alles wat ik wilde. Als ik iets moois zag, vroeg ik het aan mijn vader. Hij kocht het voor mij. Mijn vrienden zeiden dat ik aan de toekomst moest denken. Maar ik lachte maar. Waarom zou ik werken? Waarom zou ik me zorgen maken? Mijn vader had geld. Mijn vader had geld. En dat was genoeg voor mij. Elke ochtend stond ik laat op, at een lang ontbijt in bed en keek uren tv. Soms ging ik met vrienden uit. We bezochten de beste restaurants, droegen dure kleren en reden in snelle auto's. Het leven was licht en leuk. Ik dacht dat het altijd zo zou blijven. Ik dacht nooit echt na over geld. Ik dacht nooit na over werk. Als ik wilde reizen, reisde ik gewoon. Als ik nieuwe schoenen wilde, kocht ik ze meteen. Als ik een nieuwe telefoon wilde, kreeg ik de beste. Mijn vader betaalde alles voor mij. Ik dacht niet na over hoe hard hij werkte. Ik vroeg hem nooit naar zijn werk. Ik genoot enkel van mijn leven en dacht alleen aan het moment. Ik dacht nooit aan morgen en hoe belangrijk het was om vooruit te plannen. Op een dag riep mijn vader me bij zich. Hij keek ernstig en dat merkte ik meteen. Hij zei dat ik moest gaan zitten. Zoon, we moeten praten, zei hij. Ik glimlachte en zei, ja, vader. Maar zijn gezicht veranderde niet. Hij was niet vrolijk, maakte geen grappen en dat maakte mij een beetje nerveus. Ik wist niet waarom. Mijn vader was altijd vriendelijk en zei bijna nooit nee tegen mij. Maar die dag was er iets anders. Hij haalde diep adem en keek me recht in de ogen. Je bent geen kind meer, zei hij ernstig. Je moet aan je toekomst denken. Ik lachte en antwoordde, vader, ik heb toch alles wat ik nodig heb? Hij schudde zijn hoofd. Nee, mijn zoon, je hebt alles omdat ik hard werk. Maar het leven is niet altijd makkelijk. Op een dag kan alles veranderen. Ik begreep hem niet goed en dacht dat hij zich voor niets zorgen maakte. Ik glimlachte en zei, maak je geen zorgen, vader, er zal niets veranderen. Hij glimlachte niet terug. Hij keek me lang aan en ik voelde dat hij echt om mij gaf. Toen zei hij, we zullen zien. Ik wist niet wat hij bedoelde. Misschien had hij gewoon een slechte bui. Ik stond op en verliet de kamer zonder over zijn woorden na te denken. Ik wilde naar mijn vrienden. Ik lachte, gaf geld uit en genoot, zonder te merken dat de leuke dagen snel voorbij zouden gaan. Ik had geen idee dat mijn leven snel drastisch zou veranderen. De volgende ochtend stond ik weer laat op, zoals altijd. Ik rekte me uit en pakte mijn telefoon. Er waren veel berichten van mijn vrienden. Ze wilden uitgaan en plezier maken. Ik glimlachte en maakte me snel klaar. Ik trok mijn beste kleren aan, gebruikte duur parfum en voelde me geweldig. Maar toen ik de trap afliep, zag ik mijn vader weer in de huiskamer. Hij wachtte op mij en zijn gezicht was ernstig, wat mij meteen zorgen gaf. Ik kon niet anders dan denken dat er iets belangrijks gebeurde. Een vreemd gevoel kroop in me toen ik zijn gezicht zag. Ga zitten, zei hij ernstig. Ik zuchtte en ging zitten, voelde meteen de druk in de lucht. Vader, ik heb plannen, zei ik hoopvol, maar het deed hem niets. Hij keek me recht aan en ik voelde de vastberadenheid in zijn blik. Je bent geen jongen meer, zei hij dringend. Je moet het leven begrijpen. Ik rolde met mijn ogen en voelde me ongemakkelijk. Vader, ik ken het leven, protesteerde ik, maar ik was niet zeker. Toch schudde hij zijn hoofd. Nee, dat doe je niet, zei hij en stond toen op. Plots zei hij iets dat me verraste. Kom met me mee. Ik volgde hem naar buiten,
onzeker waarom hij dat deed. Hij liep naar de auto en ik wist niet waar we heen zouden gaan. Hij zei geen woord en ik zat naast hem, verward en zenuwachtig. Toen hij wegreed, merkte ik dat de stad die ochtend anders voelde. Ik zag mensen die snel liepen, hun gezichten ernstig en gefocust. Ik zag arbeiders die de straten schoonmaakten en mannen die eten langs de weg verkochten. Vroeger lette ik nooit op zulke dingen, maar die dag zag ik het voor het eerst echt. De mensen leken druk en elke beweging leek een doel te hebben. Na een tijdje stopte mijn vader. We waren in een deel van de stad dat ik nooit had bezocht. De gebouwen waren oud en vervallen. De straten waren vuil en de mensen zagen moe en uitgeput uit. Mijn vader wees op een man die fruit verkocht. Kijk naar hem, zei hij. Hij staat vroeg op, werkt de hele dag en rust nooit uit. Hij klaagt niet, maar werkt hard om zijn familie te voeden. Ik zei niets, ik had geen woorden. Toen wees mijn vader op een kleine winkel. Binnen zat een oude vrouw kleren te naaien. Ze werkt al 40 jaar, legde hij uit. Ze heeft niet veel geld, maar ze werkt elke dag hard, zonder ooit op te geven. Ik keek naar de vrouw. Haar gezicht was moe, maar ze stopte niet. Ik had zulke mensen nog nooit echt gezien. Ik had nooit nagedacht over hun leven of hun strijd gewaardeerd. Mijn vader draaide zich naar mij en vroeg: Begrijp je het nu? Het leven is niet voor iedereen makkelijk. Sommige mensen werken elke dag hard en zonder erkenning. Toen keek hij me aan en zei nadrukkelijk: Maar jij, mijn zoon, hebt nog geen enkele dag gewerkt. Een vreemd gevoel overspoelde me. Ik wilde iets zeggen, maar de woorden bleven in mijn keel steken. Ik keek weg. Voor het eerst in mijn leven voelde ik me klein en kwetsbaar. Ik voelde me anders, alsof er plotseling iets duidelijk was geworden. Er was iets in mij veranderd en ik kon het niet negeren. De realiteit van de mensen om mij heen trof me als een klap. Toen stapten we weer in de auto en ik wist dat mijn leven snel zou veranderen. Ik wist dat ik de lessen van die dag niet zomaar kon vergeten. Mijn vader zei niets. Hij reed gewoon door en ik zat stil terwijl ik nadacht. De beelden van de dag bleven in mijn hoofd. Ik zag de man die fruit verkocht en de vrouw die kleding naaide. Ik had nooit over mensen als zij of over werk nagedacht. Mijn leven was altijd makkelijk geweest, maar nu voelde ik me anders. Deze gedachten knaagden aan mij, ik wist niet precies waarom. Na een tijdje stopte mijn vader weer. Dit keer stonden we voor een groot gebouw. Het was zijn kantoor en ik was er al eens geweest. Maar ik was er nooit lang gebleven. Ik kwam alleen als ik geld nodig had of iets wilde. Mijn vader stapte uit de auto en zei: Kom. Ik volgde hem naar binnen en voelde direct de drukke sfeer. Het kantoor was erg levendig. Mensen liepen snel heen en weer, telefoons gingen steeds over. Overal lagen papieren en het geluid was hard. Mijn vader bracht mij naar zijn kantoor en ging zitten. Hij keek me ernstig aan. Weet je wat ik elke dag doe? Vroeg hij. Ik haalde mijn schouders op en mompelde: Je werkt? Hij knikte. Ja. Maar weet je ook hoe hard ik werk? Ik zweeg. Ik wist niet wat ik moest zeggen. Toen praatte hij verder. Ik sta vroeg op, neem belangrijke beslissingen en los problemen op. Ik zorg voor dit bedrijf en ik doe dat allemaal voor jou. Terwijl ik rondkeek, zag ik vermoeide medewerkers. Sommigen schreven rapporten, anderen belden en enkele zagen gestrest uit. Ik had daar nooit over nagedacht. Ik had altijd alleen het geld gezien dat mijn vader me gaf.
Ik had nooit gezien hoeveel moeite en werk achter dat geld zat. In mij kwam iets nieuws omhoog. Schuld. Toen gaf mijn vader mij een klein notitieboek. Vanaf morgen werk je hier, zei hij. Ik lachte ongelovig. Ik moet werken? Vroeg ik verbaasd. Mijn vader glimlachte niet. Ja, zei hij ernstig. Je begint helemaal onderaan, zei hij verder. Je gaat leren. Ik was geschokt en kon het bijna niet geloven. Maar ik hoef toch niet te werken, protesteerde ik. Mijn vader schudde zijn hoofd. Toch wel, zei hij, want op een dag ben ik er niet meer. Wat ga je dan doen? Ik wist niet wat ik moest zeggen. Ik had nooit nagedacht over een leven zonder mijn vader. Die gedachte was eng. Ik had nooit over de toekomst gedacht, alleen aan mijn eigen gemak. Maar nu had ik geen keuze meer. Mijn vader had beslist en ik voelde dat dit moment mijn leven zou veranderen. Morgen zou alles anders zijn. Morgen zou ik voor het eerst in mijn leven moeten werken en misschien de harde realiteit leren kennen. Ik voelde me ineens heel klein en kwetsbaar. Wat als ik niet goed genoeg was? Wat als ik zou falen? Deze vragen draaiden in mijn hoofd rond. Mijn hart sloeg sneller toen ik dacht aan de uitdagingen die voor me lagen. Maar diep van binnen voelde ik ook een vonk hoop. Misschien zou ik iets leren. Misschien zou ik zelfs trots op mezelf zijn. Maar de angst bleef. En ik bleef denken aan hoe sterk mijn leven zou veranderen. De volgende ochtend stond ik vroeg op. Het voelde vreemd, want ik was gewend lang te slapen. Maar nu moest ik werken en ik wist niet of ik klaar was. Ik kleedde me aan en ging naar beneden, waar de geur van verse koffie hing. Mijn vader wachtte al op mij. Hij gaf me een klein tasje. Je lunch, zei hij met een glimlach, en ik voelde me iets beter. Ik keek hem verbaasd aan. Lunch? Kan ik niet in het restaurant eten? Vroeg ik nieuwsgierig, hopend op iets warms. Hij schudde zijn hoofd en zei: Arbeiders nemen hun eigen eten mee, en vandaag ben jij een arbeider. We verlieten het huis en reden naar zijn kantoor. Toen we arriveerden, bracht hij me niet naar zijn grote kantoor, maar naar een kleine ruimte. Daar stonden veel bureaus. Mensen zaten achter hun computers en werkten geconcentreerd. Een man kwam naar ons toe. Hij droeg een bril en zag er heel ernstig uit. Dit is meneer Willem, stelde mijn vader hem voor. Je werkt onder hem. Toen ging mijn vader weg en ik voelde me ineens alleen en onzeker. Meneer Willem keek me aan. Kom mee, zei hij streng. Hij liep snel weg en ik volgde hem nerveus. Hij gaf me een stoel en een klein bureau. Controleer deze papieren, legde hij uit en zette een grote stapel voor me neer. Bekijk de cijfers. Zoek fouten en markeer ze. Ik staarde naar de papieren. Het waren er heel veel meer dan ik had verwacht. Allemaal? Vroeg ik bang, terwijl de druk op mijn schouders groeide. Meneer Willem knikte. Ja, en werk snel. Ik ging zitten en begon. In het begin was het makkelijk. De cijfers waren duidelijk. Maar na een uur deed mijn hoofd pijn. Ik merkte dat ik moest vechten om geconcentreerd te blijven. De cijfers vervaagden voor mijn ogen en ik voelde me overweldigd. Op dat moment begreep ik dat werk veel meer vraagt dan ik dacht. Het was niet alleen cijfers lezen, je moet ook oplettend en precies zijn. Ik moest moed vinden om door te gaan en me niet te laten ontmoedigen. Ik haalde diep adem, focuste me en deed mijn best om fouten te verbeteren. Het was het begin van een uitdaging voor mij. En ik wilde laten zien dat ik het kon. De cijfers zagen er allemaal hetzelfde uit,
Mijn ogen waren moe en ik wilde stoppen. Maar ik kon niet. Iedereen om mij heen werkte. Niemand rustte uit. Niemand sprak. Dit leek niet op mijn oude leven. Dit was anders. Dit was werk en ik voelde dat ik me moest aanpassen aan deze nieuwe werkelijkheid. In de lunchpauze was ik helemaal uitgeput. Ik opende mijn tas. Het eten was simpel en niet bijzonder. Geen dure gerechten, geen speciale drankjes, alleen een eenvoudig broodje en wat snacks. Ik at stil en dacht na terwijl ik om mij heen keek. Ik keek naar de andere arbeiders. Ze aten snel en gingen meteen terug naar hun werk. Geen lange pauzes of gelach. Alleen werk en concentratie. Ik miste mijn oude leven. Ik miste mijn vrijheid en de lichtheid van mijn vroegere dagen. Toch voelde ik ook iets nieuws in mij. Ik voelde respect voor de mensen om mij heen. Deze mensen werkten elke dag hard. En nu was ik een van hen. De middag werd nog zwaarder. Mijn rug deed pijn van het lange zitten. Mijn handen waren moe van het vele schrijven. Ik merkte dat ik moest vechten om de taak af te maken. Ik wilde stoppen en naar huis gaan, maar ik kon niet. Meneer Willem kwam bij mijn tafel en controleerde mijn werk. Hier staan fouten, zei hij. Doe het opnieuw. Ik zuchtte en wilde protesteren, maar ik deed het niet. Ik knikte alleen en begon opnieuw, vastbesloten het beter te doen. Ik wist dat ik beter moest worden, ook al was het moeilijk. Toen de werkdag eindelijk eindigde, voelde ik me anders. Ik was erg moe, maar iets in mij was veranderd. Ik begreep nu beter hoe hard mensen werken. Voor het eerst snapte ik dat geld niet vanzelf komt. Toen ik het kantoor verliet, zag ik mijn vader. Hij wachtte geduldig op mij en ik voelde dat hij trots was. Hij vroeg niet hoe mijn dag was, hij glimlachte alleen. En voor het eerst glimlachte ik terug. Niet omdat het leven makkelijk was, maar omdat ik die glimlach had verdiend. De volgende dag stond ik weer vroeg op, maar mijn lichaam deed pijn. Mijn handen waren stijf en ik voelde me uitgeput. Zo had ik me nog nooit gevoeld. Ik wilde in bed blijven, maar ik kon niet. Ik had werk te doen en wist dat ik nu verantwoordelijkheid droeg. Ik kleedde me aan en ging naar beneden. Mijn vader zat al aan tafel. Hij keek me aan en knikte. Goed, zei hij. Verder zei hij niets, maar het voelde anders. Het voelde alsof hij trots op me was en dat gaf me kracht. Maar ik werkte door. Ik stopte niet en rond de middag was mijn taak klaar. Meneer Willem controleerde mijn werk en vond minder fouten dan eerder. Beter, zei hij. Slechts 1 woord, maar het voelde goed. Het voelde beter dan iets duurs kopen of tijd met vrienden verspillen. Het voelde echt en zoiets had ik nog nooit gevoeld. Vroeger kon werk me niets schelen, maar nu niet meer. In de lunchpauze zat ik met de andere arbeiders en het gevoel van gemeenschap was nieuw voor mij. Ze spraken over hun families, hun zorgen en dagelijkse problemen. Ze lachten en aten snel voordat ze weer aan het werk gingen. Ik luisterde naar hen en besefte dat ik nooit over mensen als zij had nagedacht. Ik had nooit gedacht aan wat zij elke dag meemaken. Maar nu zat ik bij hen en ik voelde me geaccepteerd. Nu was ik één van hen, deel van hun wereld. En dat gaf me een gevoel van erbij horen. De middag was zwaar. Meneer Willem gaf me nog meer werk. Eens kijken of je dit redt, zei hij met een uitdagende blik. Ik wilde klagen, maar ik deed het niet. Ik knikte alleen, concentreerde me en werkte door. De uren gingen langzaam voorbij. Mijn rug deed pijn, mijn handen deden pijn, maar ik ging door.
Ik wilde bewijzen dat ik het kon, vooral aan mezelf. De druk was hoog, maar ik voelde ook nieuwe motivatie in mij. Aan het einde van de dag keek meneer Willem naar me. Hij glimlachte niet, maar hij zei: "Niet slecht." Slechts 2 woorden, maar ze betekenden veel voor mij. Ik knikte en verliet het kantoor. Mijn vader wachtte buiten. Hij keek me aan en vroeg: "Moe?" Ik knikte en een gevoel van tevredenheid vulde me. Hij glimlachte. "Goed," zei hij. Op dat moment begreep ik alles. Ik besefte waarom hij me had laten werken. En voor het eerst wilde ik niet meer voor werk weglopen. Ik wilde meer leren en me verder ontwikkelen. Dagen gingen voorbij, daarna weken, daarna maanden. Ik werkte elke dag. In het begin was het heel zwaar. Mijn lichaam deed pijn, mijn hoofd was moe, maar langzaam werd het beter. Ik maakte minder fouten en werkte sneller. En ik begon trots te zijn op mijn vooruitgang. Ik merkte dat ik niet alleen mijn werk deed, maar ook veel over mezelf leerde. Ik ontdekte nieuwe vaardigheden in mij waarvan ik nooit had gedacht dat ik ze had. Mijn zelfvertrouwen groeide en ik voelde me sterker. De uitdagingen die ik overwon maakten me ervarener en volwassener. Ik wist dat ik op de goede weg was en klaar om verantwoordelijkheid voor mijn toekomst te dragen. Meneer Willem glimlachte nog steeds niet, maar hij stopte met mopperen. Soms zei hij zelfs: "Goed werk." Die woorden voelden beter dan elk cadeau dat ik ooit kreeg. Ik begon geld te begrijpen. Vroeger gaf ik het gewoon uit zonder na te denken. Ik kocht dingen die ik niet echt nodig had. Ik dacht nooit na over de waarde van hard werken. Nu zag ik hoe zwaar het was om geld te verdienen. Ik keek naar mijn vader aan het werk. Hij nam beslissingen, loste problemen op en leidde het bedrijf. Hij werkte vaak lange uren en had weinig tijd voor zichzelf. Vroeger respecteerde ik zijn werk nooit, maar nu wel. Hij had niet alleen geld, hij had zelf iets opgebouwd. Dat maakte diepe indruk op mij. Op een avond riep mijn vader mij naar zijn kantoor. Hij keek me lang aan en zei toen: "Je bent veranderd." Ik wist niet wat ik moest zeggen. Hij ging verder. "In het begin was je lui en werk interesseerde je niet. Maar nu begrijp je het," vervolgde hij. Ik knikte, want hij had gelijk. Ik was niet meer dezelfde persoon. Ik voelde me anders, sterker en gemotiveerder. Toen verraste mijn vader me. Hij haalde een kleine sleutel uit zijn zak en gaf hem aan mij. "Dit is jouw kantoor," zei hij. Ik was geschokt. "Mijn kantoor?" vroeg ik verbaasd. Hij knikte. "Je bent klaar voor meer verantwoordelijkheid en je hebt hard gewerkt. Nu is het tijd voor de volgende stap." Ik hield de sleutel in mijn hand. Hij was klein, maar hij voelde zwaar, want het was meer dan een sleutel. Het was vertrouwen. En dat vertrouwen gaf mij een nieuw gevoel van eigenwaarde. De volgende dag trok ik in mijn nieuwe kantoor. Klein maar van mij. Ik had mijn eigen bureau, mijn eigen stoel en mijn eigen werk. Ik was niet langer alleen een arbeider, maar een deel van het bedrijf. Ik leerde verantwoordelijkheid te dragen en die serieus te nemen. Het was niet makkelijk en ik maakte vaak fouten en had slechte dagen. Maar ik gaf niet op. Ik werkte door en bleef leren terwijl ik de lastige problemen oploste. Ik ontdekte dat het ook plezier kon geven om uitdagingen te overwinnen en te groeien. Ik wilde zoals vader iets eigens bouwen, want ik kende nu de waarde van hard werk. Ik leerde dat elke stap die ik zette belangrijk was. Als ik nu terugkijk,
lag ik om mijn oude ik. Ik dacht dat het leven makkelijk was en geld vanzelf kwam. Maar ik zat fout. Het leven is werk, inzet en iets met eigen handen opbouwen. Mijn vader heeft me dat geleerd en nu ben ik klaar voor de toekomst. Niet omdat ik geld heb, maar omdat ik weet hoe ik het moet verdienen en waarderen. Bedankt dat je dit verhaal hebt gelezen. Het laat mij zien hoe belangrijk het is de werkelijkheid van het leven te begrijpen. We moeten ook het harde werk waarderen dat veel mensen elke dag doen. Vaak richten we ons alleen op het goede en zien we de moeilijke kanten niet. Mijn ontmoetingen met harde werkers hebben mij geholpen de waarheid over het leven te zien. Misschien heb jij ook een vader of moeder die jou belangrijke lessen over verantwoordelijkheid en hard werken gaf.